Er worden de aaroende tiert een heel soort jonge zwanen aangetroffen met vogelgriep. Vogelopvang de Vogelpits in Moddergat haalt de razende druk bij en is een soort op een paad om de beestjes te ziekjen. Hoe dat kind dat vooral jonge zwanen ziek worden, is nog onduidelijk. Er is natuurlijk nog raadsel. We sturen ze ook op voor onderzoek om te kijken van, wat er precies speelt natuurlijk. De ouderen hebben misschien in het verleden natuurlijk al vogelgriep gehad, want het heerst natuurlijk al jaren. Dat kan een immuniteit zijn, waardoor ze dus het goed overleven. Maar we hebben er ook gewoon bij waar de jongen eerder doodgaan en als we een week verder zijn, de ouderen alsnog sterven. Begin september werd voor de tweede keer vogelgriep vastgesteld bij een vleispiekenbedrijf in Blijen. In totaal waren er haast 300.000 hinden. Er heerst een besmettelijke variant. Maar door de hege aantallen besmettings kunnen ze bij de vogelpits net alle zieke vogels mee meenemen. We zitten gewoon met een besmetting, willen we niet binnen ons pand hebben. Dus de dieren die besmet zijn, waar het echt duidelijk van is, die gaan we dus direct euthaniseren. Dieren waarvan we toch een twijfel hebben dat ze misschien nog een kans hebben, zoals de ouders in dit geval, vragen we toch de mensen die er toch vaak in de buurt zijn, die de melding doen van hou ze even een tijdje in de gaten. Zodat we dan wel toch snel kunnen ingrijpen, dat ze niet lang hoeven te lijden. Omdat Rinaldo en zijn collega's van de Vogelpits net overal surveilleren kunnen, werken ze nauwgeer met collega's van de beste ambulance. Die horen ek op orenplakken in Friesland en erg in het ziel. De laatste keer in Slappeterp, ons gebied, waar ook dus de vogelgriep ook al op komt. En wij vinden heel veel in Harlingen, daar langs de pier, op het moment heel veel zeemeeuwen met hetzelfde verschijnselen. Is het nog wat te beheersen? Nee, het is alle meeuwen die wij hebben weggehaald, die nog leven, dat was op de volgende dag of binnen een paar uur al gebeurd. Rinaldo staat in nauw contact met oerheidsinstanties om het vogelgriepprobleem onder controle te krijgen. Hij hoopt het gauw op een oplossing. Want de zieke vogels kunnen hem net in de koude klingen zitten. Het gaat je ook echt aan het hart. Weet je, wij als opvang hebben altijd gezegd van ja, we willen dieren helpen. Ja, nu helpen we ze door ze te ruimen. Maar ja, op een gegeven moment je gevoel is natuurlijk anders. Je wil helpen. En ja, het is niet leuk.